Righty, what is time? Let's get in and see je lezing voor deze week. Nou, wat de mensen, je komt achter heel veel dingen over mensen. Heel veel van jullie wat de mensen komen achter heel veel chaos dat mensen hebben creëerd. Dus, de rechter komt keihard op een rammelie of boodschap person. Iets van de verleden is nou boven water gekomen. Moeilijkheid voor een boodschapperperson. De waarheid is nou uitgekomen over een boodschappervrouw en some sort of illegal documentatie. De energie van de sekwagen is hier waar een standboard person overkomt. Wat een scorpion en hun familie heeft gedaan. De scorpion, iets wat u en je familie heeft gedaan, het komt uit. Geheim is hier. Mensen nou komen achter wat een groep mensen heeft gedaan en hoe een groep mensen komt aan zijn geld. Is door te defraud andere mensen. Oké? Een groot oneerlijke situatie. Lies, deceptiveness of a man. Deze man, deze man is have some sort of a fraud career. A corporation institution now recognize wat a man heeft gedaan in a corporation institution. Mensen is nou van op de hoogte. De leugens en deceptiveness en de fraud van een man in some sort of a corporation institution. Verdriet is hier. Mensen laten zien wat een weeskal heeft gedaan. Een weeskal is nou in de verdriet. Een weeskal heeft some sort of a verdriet nou. Mensen is nou achtergekomen wat de weeskal heeft gedaan. Mensen krijgen some sort of a inzicht en recognize wat een weeskal heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat er was heel veel onheerlijkheid dat had gespeeld. Oké, heel veel oneerlijkheid dat is gespeeld. En als je recognize, deze week is een week voor jullie voor jullie mensen. Visskreven, scorpion, waar jullie viskreven, scorpion, vis, er is problemen met u en je man en de family. Dus voor vismensen, money come in voor jullie vismensen. Vismensen, dat was some sort of a conflict with geld. This wordt opgelost, oké? Scorpions, als je maakt of standboard person, ga je opgeven, oké? Dus als je maakt of standboard person, gaf je op. Some sort of a geheim dat jullie scorpion had gehouden. Mensen nou recognize wat jullie scorpion man heeft gedaan. Mensen recognize that a scorpion man have created some sort of a fraud in a corporation institution. Mensen krijgen een inzicht van de fraud wat deze person heeft gedaan. Okay? As there's a huge fraud that was created in a corporation institution. A corporation institution is now recognized that a weeskalman, a buitenland weeskalman, heeft een fraud gecreëerd. Dus heel veel van jullie kreven, come over and recognize, heel veel van jullie kreven gaat echt achterkomen wat een weeskal buitenlandse mensen, wat deze weeskal buitenlandse mensen heeft gedaan. Mensen hebben inzicht en krijgen inzicht en recognize dat de weeskal buitenlandse mensen hebben fraud gedaan. Verandering voor een weeskal person. Echt verandering voor een weeskal person. Mensen is nou van op de hoogte. Dus de rechter is hier in deze week en iets van de verleden wat de boodschapperperson heeft gedaan. Deze boodschapperperson wordt opgepakt. Een succesvol moment omdat iemand laat zien en wat mensen heeft gedaan surrounding een auto. Er is iets surrounding een auto voor een stiermaker of standboard person. Dan mensen is nou van op de hoogte. Iets met whatever de situatie is. Mensen nou krijgen en recognize what a weeskal person have gedaan with some sort of a legal document. Dan zien wij de situatie waar een groep of mensen wordt opgepakt.
En deze mensen worden opgevraagd voor de fraud, om fraud te creëren bij anderen. Oké. Een groot win is hier in deze week. Een stiermaker of Stenbok vertelt over een grote groepen mensen dat creëren some sort of a fraud. Oké. Heel veel van jullie overkomen een waterman en wat de waterman heeft gedaan. Jullie vismensen, je krijgt wel geld. Jullie vismensen, een huge succes voor jullie vismensen. Oké, jullie vismensen overkomen een situatie dat was daar. Oké. Ik zie some sort of a conflict met een stiermaker of Stenbok, want deze persoon is zo, it says, ja, ik ga niet laten mensen chaos voor mijn career. Ik sta gewoon hier bovenop. Oké, deze stiermaker of Stenbok person laten zien, hey, ik heb geen tijd met jullie en jullie spelletje. Ik sta hier bovenop aan een situatie. Ik ga niet laten mensen mij overlopen of overrijden. Oké. Dus de waarheid komt uit. Misschien een maag laten zien wat mensen hebben gedaan. Some sort of een geheim is hier boven water gekomen. Verdriet is hier. Mensen is nou van op de hoogte. En deze verdriet hebben veranderd met some sort of a legal documents. Mensen nou recognize wat de weeskal person heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en heeft een inzicht of wat de weeskal person heeft gedaan. Huge verandering in de corporation institution. De corporation institution recognize wat een weeskal person heeft gedaan. Hoe een weeskal person is in een land terechtgekomen en wat een weeskal person heeft gedaan. Er is nu een groot onderzoek, een huge international onderzoek tegen een groep mensen. Het heeft mee te maken met een weeskal, een scorpion, een weeskal aan een family, de fraud of een groep mensen. Hier is het hoe een groep mensen komen aan hun geld, hun rijkdom, is door fraud te creëren. Oké? Dus hier zie je dat een groep mensen zijn emotioneel. Oké, en de groepen mensen zijn emotioneel over een situatie, omdat de groepen mensen creëren some sort of a fraud. Om aan rijkdom te komen door andere mensen te stelen van andere mensen. En deze mensen, whatever de situatie is, mensen is nou van op de hoogte en recognize hoe een groep mensen die frauden anderen. Oké, en het is zo, het says, het komt tot een einde. Problemen voor een boodschappenperson. Huge problemen voor een boodschappenperson. Een stiermaker of Stenbok person krijgt hun divine inheritance terug. Het heeft mee te maken met een stiermaker of Stenbok person krijgt een divine inheritance terug. Mensen nou krijgen inzicht. De energie van justice. Mensen nou krijgen inzicht over wat trommelen situatie dat andere mensen creëren. Een corporation is nou van op de hoogte. En het krijgt om te zien, om te weten de oneerlijkheid van anderen en hoe mensen creëren problemen voor andere mensen door jaloezie. Omdat het heeft mee te maken met jaloezie. Dus een corporation institution who recognize wat een weeskal person heeft gedaan. Deze weeskal person heeft nou verdriet. Deze weeskal person heeft huge verdriet in wat hij of zij heeft gedaan. Dames en heren, dit is de week waar je komt achter dat groepen mensen ligt, creëert some sort of a criminal situatie en oplicht andere mensen om even rijk te worden. En dat is wat komt door in deze week. Dus wees voorzichtig, omdat in deze week je komt achter een groep mensen dat profiteren of andere mensen door te defrauden andere mensen out of hun wealth, property en alles. En nou, een corporation institution heeft inzicht van deze mensen en gaat echt deze mensen even laten zien voor wat ze zijn. Oké? Dus wees voorzichtig hier.
have some soort of een verstand dat in deze week laten zien. En het is zoiets als een groep mensen wordt nou keihard beoordeeld door wat ze hebben gedaan. Namaste.